Aspirant kandidaten van de Orange Movement, de Vhp, die hebben vandaag een leuke dag georganiseerd voor de kinderen van Huize Tyl Tyl aan de Margrietalaan. TBN Prime Alert is er ook geweest en wij hebben voor u de volgende beelden en interviews vastgelegd. Huize Tyl Tyl en we staan er met... Warsha Ramratan, ik ben aspirant-kandidaat voor het district Paramaribo namens de Vhp. Ricardo Bolla, en datgene wat Warsha zojuist heeft gezegd, klopt. Ook ik ben aspirant-kandidaat voor Paramaribo Centrum. En wat doen jullie bij Huize Tyl Tyl? Nou, wij hebben als Orange Movement gemeend om ook deze Surinamers een bezoek te moeten brengen, omdat zij ook deel uitmaken van onze samenleving. Helaas is het zo dat deze kinderen, die een lichamelijke beperking hebben, onvoldoende aandacht krijgen van de Surinaamse samenleving. De overheid is eigenlijk deze groep mensen vergeten. En zij moeten het vooral hebben van donaties. En vandaar dat de Orange Movement, de Vhp, zoals bekend, gemeend heeft samen met een groep aspirant-kandidaten hier deze actie te moeten ondernemen. Om ook, wat belangrijk is ook, de aspirant-kandidaten bekend te laten zijn met deze groep mensen. Want niet als ze straks in het parlement zitten, dat zij alleen maar gaan praten en pleiten voor de mensen die helemaal gezond zijn, van lijf en ledenen. Maar ook voor de minder bedeelden in onze samenleving. Mensen met een beperking, ouderen en zieken enzovoorts. Mensen die dus wat extra aandacht nodig hebben. En wij vinden het belangrijk, de Vhp vindt het belangrijk, omdat de Vhp in haar beleid heeft gezondheid. Maar gezondheid in de ruimste zin voor alle mensen, van 0 jaar tot 100 jaar. En de aspirant-kandidaten die zijn vrij om projecten uit te voeren? Ja, zeer zeker. De Vhp is een democratische partij en natuurlijk zijn de instructies gegeven dat aspirant-DNA-kandidaten op verschillende gebieden verschillende projecten kunnen uitvoeren. We hebben, naast dat we ook voor het sociale projecten hebben uitgevoerd, zijn we ook op verschillende gebieden bezig geweest. En er zijn nog tal van projecten die gepresenteerd zullen worden, die wij samen met aspirant-kandidaten niet alleen van Paramaribo zullen uitvoeren, maar landelijk. Dus zo proberen wij als aspiranten elkaar te ondersteunen waar we kunnen, want wij zijn de mening toegedaan dat wij eigenlijk de jonge ambassadeurs, wij zijn het gezicht van de Vhp die het goede werk voort moeten zetten op verschillende gebieden. En ik wil bij deze meegeven dat het voor mij een heel bijzondere eer is om vandaag hier aanwezig te zijn, omdat ik sinds 2011 sociale projecten uitvoer voor mensen met een beperking en kinderen met een beperking. Het is eigenlijk een deel geworden van mijn leven en het betekent zoveel voor mij dat ik heb gemeend om zelfs af te studeren. Ik ben afgestudeerd als masterrechtsstudent op het gebied van mensen met een beperking, waarbij ik een conceptwet heb gemaakt, waarbij is dus ingenomen, er zijn artikelen ingenomen dat zij ook een stem hebben. Toch, ze zijn mensen zoals ons. Ze willen ook ergens werken, terechtkomen en het zijn allemaal intelligente mensen. Dus zij die een bijdrage kunnen leveren aan de samenleving. Ik ben de mening toegedaan dat zij niet aan de kant geschoven moeten worden, maar dat zij meegenomen moeten worden in ons beleid. En ik ben ook sterk de mening toegedaan dat we, eigenlijk dat is een van mijn sterke doelen die ik wil bereiken, dat we social conscious leaders moeten bereiken. Dus niet alleen leiders die in het parlement opkomen voor wetten die eigenlijk gelegenheidswetgeving zijn of wetten die te maken hebben die een bepaalde groep ten voordelen zal komen, maar wij als Surinamers moeten wetten maken die het volk van Suriname ten bate komt. Het volk van Suriname moet baat bij hebben en daarom is het sociale wat wij naar voren willen promoten. Ik ben de heer Ricardo bij deze als initiatiefnemer heel erg dankbaar, omdat dat de trend is dat wij moeten voortzetten. Want ik ben de mening toegedaan, als we in het parlement sociale leiders hebben, dat het veel beter zal gaan in dit land. En ik vind dat we dat momenteel missen. En daarvoor gaat de Vhp ook. En dat is daarom eigenlijk van Ricardo en anderen gemeend geweest dat we meer op het sociale bewegen.
Toch? Dus het sociale is eigenlijk, het zit eigenlijk in velen van ons, maar wij willen die bewustzijn creëren en het moet meer naar voren komen. Want zo alleen kunnen wij een samenleving, een maatschappij naar voren brengen, presenteren, waarbij mensen kunnen zeggen dat zijn de leiders die opkomen voor ons. Want ze doen het eigenlijk met hun heel hart. Want zoals u heeft gezien, het zijn allemaal mensen die eerder betrokken zijn geweest in het sociaal werk. En we doen het met een voldaan gevoel, heer Ricardo. Zeker. Je gaat naar huis met een voldaan gevoel. Ja. En dat is naar mijn mening, dat zijn de echte leiders. En dat wil ik ook meegeven aan het volk van Suriname. Maken jullie bewuste keuzes. U bent eigenlijk de kritische in deze. En weet je, vraag mensen, vraag aspiranten ook op naar hun cv. Laten ze hun cv presenteren aan u als volk. Wat zij hebben gedaan voor de samenleving. Wat zij hebben betekend voor culturele, religieuze, sociale gemeenschappen. En andere. Hoe bewegen ze zich op verschillende vlakken? En dit is namelijk één van de sociale projecten die we hebben uitgevoerd. Maar er zijn sowieso meer. We hebben een heleboel projecten nog op stapel. Wij gaan als organisatie, en dit is ook eigenlijk een leerperiode van de jonge aspirant-kandidaten, om zich zo breed mogelijk in die samenleving te oriënteren, zodat we straks, als we wetten gaan maken, zoals reeds gezegd door Warsja, dat we die wetten gaan maken vanuit ons hart. En niet zozeer wetten vanuit ons hoofd. Want we moeten die mindshift hebben. En dit is een initiatief geweest inderdaad van ons allen. Ik heb daarin een beetje de voortouw genomen. Dat komt namelijk ook zo. Ik ben van huis uit fysiotherapeut en ik ben hier eigenlijk mijn carrière begonnen 30 jaar geleden. En toen ik uit Nederland kwam, dat was in 1986, ben ik begonnen te werken in het revalidatiecentrum. En ik weet hoe hard fysiotherapeuten in Suriname zich inzetten. Ik weet ook hoe hard artsen, ik weet ook hoe hard de revalidatiearts, eigenlijk die hele keten zich inzet om specifiek voor deze doelgroep, deze kinderen, elke dag weer klaar te staan. Want het is niet makkelijk om met deze kinderen te werken, om voor deze kinderen te zorgen. En als de overheid het laat afweten, dan wordt het alleen maar moeilijker en moeilijker. Wij zijn de mening toegedaan dat dit zorg is van de overheid. Dit valt onder sociale zaken. En ik weet, de directeur heeft me dat in een voorgesprek namelijk verteld, dat zij voornamelijk afhankelijk zijn van donaties. En dat kan niet. De mensen verdienen hier heel weinig. En toch doen ze het uit liefde naar hun medemens. Dat is die menselijkheid, humanity. Dat is een vorm van doneren ook. Als je bereid bent je tijd, je kennis, al jouw middelen in te zetten voor je medemens, dan is het hoogste goed wat je kunt doen naar je mens toe. In het Hindoestaans zeggen we daan kare. En daan betekent iets teruggeven aan die samenleving. En dat is eigenlijk het mooiste wat je gaat doen als mens. Het maakt ons parlementariërs ook vrij. Het geeft je vleugels, het geeft je energie. En het is heerlijk om te doen. U gaat nog meer van ons zien, u gaat nog meer van ons horen. De VHP is on the move en de Orange Movement gaat zich maximaal inzetten voor land en volk. En wat stond er dan op het programma met de kinderen van Huize Tyl Tyl? We hebben een heel programma in elkaar gezet, zoals je ook heeft gezien. We hebben spelletjes gedaan met hun. We zijn in gesprek getreden met hun. Weet je, de liefde gegeven, de aandacht gegeven. Een beetje praten met de kinderen. Wat hun allemaal bezighoudt, wat ze allemaal leuk vinden in het leven. En je merkt eigenlijk die social connection die je eigenlijk creëert met zo'n kind. Toch, want je merkt dat zo'n kind gehoord wordt. Zijn ideeën worden gehoord, zijn dromen worden gehoord. En hij voelt zich dan niet apart. Toch? Dus zo hebben we op een speelse wijze, op hun niveau, hebben we spelletjes gedaan, we hebben liedjes gedaan, we hebben ze bezig gehouden, we hebben ook gebeden voor hun. Omdat wij sterk geloven, ik geloof sterk in deze groep. Het is eigenlijk een deel van mijn leven en ik hoop samen met Ricardo en anderen, zij die ook een sociale kant hebben, een sterke sociale kant, dat wij meer kunnen betekenen voor deze samenleving. Omdat zij ook een deel zijn van die samenleving. En ik heb hun talenten sinds 2011 allemaal eigenlijk onder ogen gehad. Het heeft me zodanig getouched. Die personal touch is zodanig gecreëerd dat ik bij mezelf naga dat als leiders in het parlement belanden, dat we toch veel meer op een grote scala moeten bewegen en dat we deze groep niet achterwege moeten laten, maar dat we ze meer moeten betrekken. Toch in het beleid, in het heel beleidsproces. Want dat gebeurt al in het buitenland. Ik heb een maatschappelijke studie gedaan, wereldwijd. En zij worden betrokken in alle facetten van het leven. Je hebt zelf personen met een beperking die sportlessen geven, zanglessen geven. Werken op ministeries, kantoren, omdat daar die inclusief
Die inclusieve samenleving, voor hun is er is daarvoor gezorgd, zorg gedragen daarvoor. Dus dat zij eigenlijk gebouwen gewoon makkelijk kunnen binnentreden. Maar wat we nu merken is dat gebouwen niet toegankelijk zijn. En dat zijn gebouwen waarbij zij eigenlijk met de rolstoel heel moeilijk naar binnen komen. Dus Ricardo en ik, we zijn jullie sowieso heel erg dankbaar in de samenleving. En we hopen vanuit deze kant dat we de kans krijgen om eigenlijk onze ideeën verder uit te werken. Ja, we willen ons natuurlijk vooral voor de mensen, zoals we al eerder zeiden, inzetten. Zijn de ouderen vooral. Ook die worden aan hun lot overgelaten in Suriname. De gehandicapten sowieso ook. En zo zijn er natuurlijk ook andere doelgroepen die aan hun lot worden overgelaten. Kinderen, u kent het wel, kinderen die op straat moeten zwerven. Eigenlijk zit ons land vol met problemen, tal van problemen die eigenlijk te maken hebben met de manier zoals wij naar mensen kijken. En wij vinden niet dat de mensen weggestopt moeten worden. Ze maken wel degelijk deel uit van die samenleving. En we gaan ons daar hard voor maken. En de VHP zet zich daar maximaal voor in om ook alle mensen te betrekken in het normale leven. Want ze hebben ook rechten. Het is een kinderrecht, dat weet u ook. Suriname heeft het kinderrechtenverdrag getekend. Maar niet alleen voor gezonde kinderen, maar ook voor deze kinderen hier in Huize Tyl Tyl. Ook voor de Kennedy Stichting en alle andere kinderthuizen waar kinderen wonen. En wij gaan zorgen dat we dat wat daar staat op papier ook gaan implementeren. Wij zullen een stem zijn voor zij die hun stem niet kunnen laten horen. Jouw afstuderen, Varsha, want dat hield je de pupillen ook voor. Waarop was dat met name gebaseerd? Mijn thesis heeft de titel De toegankelijkheid van gebouwen in Suriname voor personen met een beperking. En wat bleek uit jouw eigen onderzoek? Uit mijn onderzoek blijkt dat Suriname lid is van verschillende verdragen, waarbij in de verdragen zijn opgenomen dat Suriname tegen deze tijd eigenlijk toegankelijke gebouwen zou moeten hebben neergezet. Maar anno 2020 hebben we nog steeds die toegankelijkheid voor personen met een beperking niet, want ze kunnen niet alleen naar de bank, maar middels assistentie moeten ze naar de banken en verschillende instanties waarbij ze dagelijks hun werkzaamheden moeten verrichten. Zelfs niet eens makkelijk naar de supermarkt of gewoon een wandeling maken in de binnenstad. Dat kan niet gebeuren. Dus mijn onderzoek is eigenlijk gebaseerd op de toegankelijkheid van personen met een beperking. En uit mijn onderzoek blijkt ook dat het gaat om een hele grote groep mensen die niet in aanmerking komt. Ik heb zelfs iemand die op het ministerie van toenertijd op het ministerie van Sociale Zaken werkte. Maar als je kijkt naar de ruimte, in welke ruimte hij zich moest bewegen, het was heel erg moeilijk. Als je kijkt naar de trappen, de steile trappen, is niet toegankelijk voor onze mensen. En weinig aanpassing. Er is weinig aanpassing gepleegd en de ministeries die zich op dit gebied moesten bezighouden, hebben niet de maximale inzet in deze gezet. Dus dan vraag ik mezelf af, waarmee zijn wij als samenleving bezig? Waarom ratificeer je en keur je verdragen goed als je dan op internationaal gebied geen gezicht meer hebt? Want internationaal worden verschillende landen zijn dan ook betrokken bij verschillende bedragen en ze voeren hetgeen waarvoor ze hebben getekend ook uit. Dus werk aan de winkel voor de nieuwe leiders, de nieuwe mensen. Ja? Als ik even iets mag toevoegen, er is veel werk aan de winkel, maar als je niet de juiste mensen op de juiste plek hebt met een sociaal karakter, ga je vele zaken binnen de samenleving niet kunnen realiseren. Want kijk, ik ben nog steeds de mening toegedaan dat we eigenlijk social conscious leaders moeten presenteren naar het dienend leiderschap. Dienend leiderschap. Toch? Want zoals de heer Ricardo zegt, dan zal ik het ook eigenlijk in mijn eigen taal zeggen. Ik zeg het namelijk in vele van mijn toespraken en ik heb het sinds 2011 altijd gezegd. Wij zijn eigenlijk dienaar van het volk. Toch? Het is onze taak om ons land Suriname te dienen via in hoeverre je dat kan. En men zegt dan, samaj seva, sabse bara dharm hai. Dat wil zeggen, het dienen van de samenleving is eigenlijk het grootste wat je kan doen en het grootste wat je kan betekenen. En als jij als mens dat kan beseffen, dan is mijn bescheiden mening, dan ben je het waard om een leider te zijn. Want dan denk ik dat je op verschillende facetten zal kunnen bewegen en iedereen zal kunnen bij betrekken. En dat we dan in het parlement ook sociale wetgeving zullen hebben, want dat ontbreekt helemaal. Het sociale
ontbreekt helemaal. En daarop moeten we dan ook inspelen. Dus er is enorm veel werk aan de Ja, winkel. En absoluut we waar, moeten ja. leiders van verschillende kanten en invalshoeken betrekken om eigenlijk alles te coveren binnen deze samenleving.